beetje zout in de kom. En nu roeren. Eén theelepeltje olie erbij. Nu doen we het water beetje voor beetje in de kom. In 2 schalen verdeeld en nu gaan we kneden. Kneden tot je een bal hebt. We gaan het plan maken met een deegrolder. Ik maak een hangertje voor een ketting. Ik ga nu een gebroken hart maken. Ik maak een gaatje zodat hij aan een ketting kan hangen. Je kunt ook een hartjesmonster maken. Van prikkertjes. Dit gaat 100 graden 1 uur in de oven in. Het duurt 1 uur. Zullen we buiten spelen? Ja, leuk! Ze zijn net uit de oven en nu gaan we ze versieren en verven. Kom. Ik ga oogjes plakken. Ik ga hem versieren met deze dingetjes. Diamantjes zijn het.
maken met water en lijm lak. Dit wordt een ketting. De andere helft is voor mij en de andere helft is voor mijn vriendin. Vonden jullie het leuk? Doe dan een